Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Dit is het Extra Journaal. We hebben voor u het belangrijkste nieuws op een rijtje gezet. Mijn naam is Kim Hendriksen en ik vervang de hele maand Oscar van Dam. We beginnen met het nieuws dat als het aan minister van Financiën Silvania ligt, we een nieuw systeem krijgen voor snellere belastingaangifte. Een nieuw systeem van de Belastingdienst Caribisch Nederland zal worden geïmplementeerd om belastingaangifte in Curaçao sneller te verwerken. Dit systeem, voorgesteld door minister van Financiën Silvania, stelt voorlopige aanslagen direct na aandiening van de belastingaangifte in, wat zorgt voor snellere terugbetalingen en betalingen. Het doel is om belastingaangifte binnen 9 maanden te verwerken. De RDK en Oryx voldoen niet aan de verwachtingen. Het akkoord tussen Refineria di Curaçao Oryx Midstream voor het huren van installaties in Boulebay en Emmastad voldoet niet aan de verwachtingen voor de toekomst van een raffinaderij. De vakbond SSK heeft onvoldoende informatie over deze deal en roept de overheid op om meer details te verstrekken. De investering van $70 miljoen door Oryx in 5 jaar wordt als onvoldoende beschouwd om de raffinaderij opnieuw te openen. En dan de dag dat we afscheid moeten nemen van de Antilliaanse gulden komt steeds dichterbij. Gisteren vond de officiële slag plaats van de 5 gulden herdenkingsmunt bij de Koninklijke Nederlandse Munt in Houten in Nederland. Deze zilveren munt, voorzien van afbeeldingen van verschillende vogels, markeert het einde van de Nederlands-Antilliaanse gulden, die op 31 maart 2025 wordt vervangen door de Caribische gulden. In totaal zijn er 500 zilveren munten en 20.000 circulatiemunten geslagen, die binnenkort verkrijgbaar zijn. Er is geen wettelijke basis voor de belastingkwijtschelding door de minister van Financiën. De Sociaal-Economische Raad heeft geconcludeerd dat de minister van Financiën op Curaçao geen wettelijke bevoegdheid heeft om belastingkwijtscheldingen te verlenen, aangezien dit niet is vastgelegd in de landsverordening, invordering of een andere verordening. De SER benadrukt dat belastingkwijtscheldingen alleen via een wettelijke regeling kunnen worden geïmplementeerd en waarschuwt dat het vertrouwen van burgers in de overheid kan worden geschaad als de minister dergelijke maatregelen zonder wettelijke basis neemt. Er is grote belangstelling onder de jongeren om bij de politie te werken. Er is grote belangstelling onder de jongeren op Curaçao om bij de politie te werken. Na een succesvolle banenbeurs in maart bezochten politieleden verschillende scholen om jongeren te informeren en te enthousiasmeren over het politiewerk. Ondanks enkele uitdagingen, zoals het Nederlands examen, werken de politie en het ministerie van Justitie aan oplossingen, zoals educatieve video's. Daarnaast is de leeftijdsgrens voor sollicitanten versoepeld. En dan goed nieuws, het Feyenoordkamp komt deze zomer weer naar Curaçao. Van 8 tot 12 juli vindt het Feyenoordkamp plaats in het Stadion Die Subt en CVV Willemstad op Curaçao. Gedurende 5 dagen krijgen 150 kinderen van 8 tot 18 jaar trainingen volgens de methodologie van Feyenoord. 10 lokale trainers ontvangen daarnaast een cursus om vertrouwd te raken met het systeem. Aan het einde van het kamp krijgt de meest opvallende speler een try-out bij Feyenoord. Het evenement staat gepland als jaarlijks terugkerend evenement. En dan gaan we nu even naar een break. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën, een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer.
Een Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. En dan gaan we nu verder met nieuws uit Aruba, want daar is de 14e editie succesvol afgesloten van de Aruba International Regatta. De 14e editie van de Aruba International Regatta vond plaats van 28 tot 30 juli en werd succesvol afgesloten in de Regatta Village. De regatta omvatte 2 dagen van wedstrijden en 2 prijsuitreikingsceremonies. De Aruba Regatta Foundation zal ook volgend jaar weer georganiseerd worden. 9 partijen hebben zich ingeschreven voor de nieuwe parlementsverkiezingen in Sint Maarten. Op 2 juli hebben 9 partijen zich ingeschreven voor de parlementsverkiezingen van 19 augustus op Sint Maarten. Deze verkiezingen volgen op het uiteenvallen van de coalitie na slechts 17 dagen. Tijdens de inschrijving, bekend als Postulation Day, verliep alles rustig en werden de benodigde documenten ingediend bij het parlement. Belangrijke thema's tijdens de verkiezingscampagne zijn onder andere de hervormingen van het kiesstelsel en de problemen bij de elektriciteitsvoorziening. De Colombiaanse president heeft bevestigd dat hij heteroseksueel is. De Colombiaanse president Gustavo Petro heeft op sociale media bevestigd dat hij heteroseksueel is, nadat hij een video waarin hij hand in hand liep met een transvrouw viraal ging. Ondanks de video benadrukte Petro dat hij nooit discriminerende opmerkingen over andere genders zou maken. Petro, een voorvechter van de LGBT-rechten, reageerde op de opmerkingen en grappen over de video door te benadrukken dat zijn persoonlijke overtuigingen de menselijke waardigheid respecteren. En dat was het weer voor vandaag. Wij zijn er maandag weer. Ik hoop dat u een heel fijn weekend heeft en dat u er maandag weer bij bent. Tot dan!